Ah, dat is echt heerlijk. Je zit in de vlog nu. Maken we even een... Yay, mijn tafel. Nog meer kerst. We hebben dit geregeld en het is super tof dat we met z'n allen kunnen eten. Daar zou ik graag wat willen proosten, dus bij deze. Proost! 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 Het mooiste van dit seizoen. Wat super voor leuk. Shows me I am a man, I got a real sweet honey waiting for me down south. She gives me real fine love like a junkie I can do without. Oh, honey south, oh, honey south, oh, honey Het is vandaag donderdag 3 januari en Danny is net terug van sporten. Was het fijn? Wow. Fijn vind ik altijd wat anders. Dan ging het goed? Ja. Nou, al die kerst en feestdagen. Ook niet echt. Nou ja, lopen ging heel goed. De boksen ging wat minder. Ik moet even een handtekening zetten op publishing. En ik ben bezig met de voorbereiding voor het jaar. Ik heb net van die schotjes besteld waar de blazers en strijkers achter zitten. Dus dat is ook mooi. Heb je nog goede voornemens? Nee. Nog meer van jou houden. Slijmbal. Ik ben al één groot goed voornemen van mezelf. Ik heet ook wel Danny Goed Voornemen Vera. Zwaar. Kijk, ik heb deze van Four Seasons gekregen van mijn vriend Bob Gabriel. Deze man, hij doet het even niet meer, dus hij is geloof ik heel even niet meer aan het bouwen, maar voor mij heeft hij nog uitzondering gemaakt. Maar mocht hij weer gaan bouwen, dan zou ik zeggen, als jullie nog eens pick-ups nodig hebben mensen, Four Seasons. Klinken als een malle. Ik heb ze in die rode die daar staat, zitten pick-ups van hem in. Ik heb ze in die anniversary gretsch van mij, heeft hij pick-ups gezet. Fantastisch. Ja, ik ben van drie gitaren ben ik dus... ik heb dus één gitaar gekocht. Een Tennessean uit 67. Alleen, dat was alleen het hout weer. En die zet ik dus helemaal in elkaar. En dan heb ik dat doe ik van twee andere gitaren. En voor die andere gitaren heb ik dan nog pick-ups gekocht en nog een staartstuk. Dus ik heb zometeen drie nieuwe gitaren, terwijl ik er maar één gekocht heb. Ah, dat is echt heerlijk. Hier wordt helemaal in elkaar gezet door Jacques Vier. En de rest trouwens ook. Dit weet Jacques trouwens nog niet. Dus ik ga morgen Jacques verrassen met dat hij drie gitaren erbij krijgt. Om daar even een nieuwe gitaar van te maken. En nou, that's it. Ik vind het een leuke hobby. Doe je leuk. Toch? Ja. Denk ik ook. Kijk, de pre-order staat klaar in de webshop. Dus je kunt nu Pressure Makes Diamonds Part 2 bestellen alvast. En ook de vinyl kan je alvast bestellen. Dat betekent, deel 2 is los te bestellen. Deze, dan krijg je een karton erbij, zodat je deel 1, als je die al hebt, bij kan voegen. Je kan hem bestellen als dubbel cd, zodat je ze beide krijgt met een kartonnetje erom. En de LP is natuurlijk ook te koop en daar staan beide albums op. Dat was gezellig, hè, met Robin? Ja. We hebben het gehad over deze theatertour. We hebben het gehad over de solo-tour, die ik ook weer ga doen. Ergens 2000.
Heb je het dan over 2020? Ja, dan heb ik het over 2020. Kan echt niet dat je het over 2020 hebt. Ja, dat je zo ver vooruit moet denken. Ja, dat is zo raar. En wat ga jij nu doen? Ik ga naar Jacques 4 en dan hoop ik dat ik deze gitaar. Dit is de rest van de gitaar. We moeten daar allemaal om. Hé, Yvonne is ook bij Jacques, hè? Ja. Misschien leuk om even wat te filmen bij Jacques. Als ik het niet vergeet. Vanmiddag pas gemaild trouwens. Dus Yvonne, ik heb je een hele rare close-up. Hij is dan moet je ook niet een telefoon in mijn waffel houden. Nee, en dan moet je niet weglopen. Je moet even goed opletten. Want als het nou. Ja. Meester Jacques. Het is net een wijf, hè? Hij kan echt vier dingen tegelijk. En met zijn vrouw praten tegelijkertijd. Ja, weet hij dan dat ik het ga? Ja? Dat doet hij gewoon. Je zit in de vlog nu. Met je multitaskende man. Maar kan jij maar. Ik kan echt maar één ding tegelijk. Ik kan wel zingen en gitaar spelen. Maar dat is ook best wel twee dingen. Ja, maar dat is wel de en dan kan ik ook nog nadenken wat de tekst is van het volgende couplet. En ik kan kijken of er iemand echt een booger in zijn neus heeft zitten in het publiek. Dat kan ik ook nog. Maar echt, de combinatie gaat niet altijd goed. Spekhoek en met jou kletsen kan ik. Ja? Dus dat is wel echt. Maar ik moet nu weer. Spekhoek eten en? Nee, bakken. Oh, bakken. Ja, maar spekhoek moet je gewoon. Laagjes is dat. Ja, dus ik moet weer nu naar boven, want anders is die verbrand. Oké. Okay. Ja? Maar Jacques die kan dus bellen, een gitaar openmaken. Of niet? En met mijn vrouw praten. En met je vrouw praten. Ja, kan ik.